Een konvooi Russische militaire voertuigen is de grens met Oekraïne overgestoken. Dat gebeurde bij een controlepost die in handen is van pro-Russische separatisten. De ambtenaar die geschorst is om een tweet over IS keert niet terug in haar functie. Volgens minister Opstelten wordt er gekeken naar eventuele maatregelen. Ontslag behoort tot de mogelijkheden. De Wereldgezondheidsorganisatie denkt dat er veel meer ebola-slachtoffers zijn dan tot nu toe bekend. De huidige uitbraak van de ziekte heeft aan ruim 1000 mensen het leven gekost. De VN-veiligheidsraad komt met een resolutie tegen jihadreizigers. De leden zijn het daarover eens geworden. De raad wil het werven van buitenlandse jihadisten strafbaar maken. Er is enige reservering voor lastenverlichting, maar het is echt beperkt. En dat is het dan ook. En dat weet iedereen ook, tenminste de partijen waarmee we samenwerken weten dat ook.